heel blij mee. Het is een heel mooi gebouw. Het is een stuk lichter geworden. Het is een heel open gebouw. We hebben natuurlijk een nieuwe receptie gekregen. Ons brandmeldpaneel is helemaal ingebouwd. Dus, en dat, nou ja, eerder was dat gewoon een losstaande computer. Dus nu is alles gewoon ingebouwd. Dus wel dezelfde apparatuur, maar wel nou ja, allemaal wat hipper. Ja, mooi open gebouw, veel lichtinval. Dus ja, een goede plek om te werken. Goede concentratie kan je hier hebben. Het is net een klein beetje, vind ik soms, dat ik op Schiphol op. Dus in het begin hadden we veel studenten en medewerkers die we de weg nog even moesten wijzen. Maar ja, dat hoor je nu al niet meer. I can speak in comparison to the building I know from my home university. It's really, there is more light in it, it's more friendlier, it's more open and there's a lot more space. So I really like it. They did a great job. We staan hier voor het F-gebouw. Dat is het laatste onderdeel van de verbouwing en nieuwbouw van ZP7-complex. Met de renovatie van het F-gebouw, wat geheel in het teken staat van duurzaamheid en zeg maar energiebesparing, zijn we momenteel bezig met de gevel en het dak. Deze metselwerkgevel, dat is de andere zijde van het F-gebouw. En die gaan we enigszins opfrissen door hem te reinigen. Hier hebben we een proefvlak opgezet voor het reinigen van de gevel. Hier zijn we al bezig met het aanleggen van de nieuwe installaties. Lucht en een elektra data en bekabeling en dat soort zaken. De studenten en de gebruikers die gaan straks merken dat het met minder energie behagelijker is en blijft. Geen tochtverschijnselen meer zijn en dat, ja, dat het geriefelijker is om, om erin te werken. Hey mom, dad mom. En stil. Dit is dus een box-in-box constructie. Are you here? Dankjewel, Isa. Het is heel mooi. Wij komen natuurlijk uit een vrij oude locatie in de Akkerstraat. Waar alles onder de grond was. De dansstudio's waren onder de grond. We hadden geen ramen. We waren voor frisse lucht alleen afhankelijk van het airconditioning systeem. En ik kan gewoon lekker naar buiten kijken de hele dag. Het is echt heel fijn. Eerst was het ja niet per se slecht of minder goed, maar anders. Een beetje claustrofobischer kun je zeggen. Nu is het wat meer open. Voelt het meer als een park. Een beetje Apple Park.